Nou, Malisa. We komen ieder jaar wel 2 keer een Eernewouden. Op de heenweg, op de terugweg. Dus Soms met de auto. ook nog een keer tussen, wel 100 keer als het niet veel meer is. Ja. Oh, ik vind het heerlijk in Friesland. Ik vind als je daar door het water gaat en dan die omgeving, die weilanden, die knotwilgen, de koetjes in de wei. Verrukkelijk. Waar komt u vandaan? In de buurt van Rotterdam, Spijkenisse. Ja, dan is dit heel wat anders. Heel druk en ja. Dus dat is gewoon de omgeving hier en dus dat is heel goed bevallen ook. Dus, Ja. Leuk plaatsje hier, leuk, je kan overal lekker aanleggen met het bootje ook en dat is prima.